Hoe is het met de gezondheid? Goh. Zolang mijn tikker blijft lopen, trek ik mij daar niks van aan. En als hij ermee ophoudt, dan weet ik van niks. Zeg, maar ik ga wel mij iets vragen. Ja, binnenkort loopt de pacht af, hè. En je wilt verlengen. Als het niet anders kan. Eigenlijk wil ik de Zuidflank kopen. Waarom denk je dat ik wil verkopen? Dat brengt meer op dan die pacht. Wij bewerken die grond al jaren. Jij gebruikt hem niet. Win-win, nee? Allee, ik weet zeker dat je een bedrag in je hoofd hebt. Wat telt is het bedrag dat jij in je hoofd hebt. Oké. Neem de normale prijs voor 2 hectare goede grond, doe die maal 5. Je moet nu niet beslissen, hè. Denk erover na, neem uw tijd. Mijn bod blijft geldig zolang de pacht loopt. Vergeet het verleden, Jos. Je moet denken aan de toekomst. Verkocht. Hm? Verkocht. Mag de papier laten opmaken? Wilt je kopen of niet? Ja, oké. Ja. Hier laten opmaken, hè. Ta-ra-ra-ta-ta.